Nou, Maurits van der Molen, fijn dat je ons wil ontvangen in je huis in Hilversum. Voor het Archief en Documentatiecentrum van de Nederlandse Gedragswetenschappen, het ADNG, maken we een oral history project. Waarin een aantal emeriti hoogleraren in de psychologie, onderwijskunde en pedagogiek terugblikken op hun carrière. We beginnen die gesprekken altijd zou jij kort iets kunnen schetsen? Over jouw achtergrond, wat voor milieu ben jij grootgebracht? Ja. Welke middelbare school ben je gegaan? En daarna zal ik je gaan vragen waarom je psychologie bent gaan studeren en wat meer ingaan op je werk. Nou ja, ik ben in Hilversum geboren. Dus ik ben weinig opgeschoten in mijn leven. Ik wil zeggen zo'n 500 meter. Oh ja? Ik word, ja, niet al te ver vandaan. Ja. Ik ben geboren in een, ja, kun je zeggen, een middenstandsmilieu. Mijn vader die had een schildersbedrijf. Mijn moeder was huisvrouw en die is later ook, toen het bedrijf wat groter werd, ook in dat bedrijf gaan werken in de administratie. Ik heb een jongere broer en een jongere zuster. En het milieu was niet echt academisch, in die zin dat ik denk dat ik de eerste was die naar de universiteit ging. Uit jouw familie? Uit mijn familie. Ja, mijn vader had nog een broer. En die had HBS gedaan in Alkmaar en die zou dan in Amsterdam Nederlands gaan studeren. Maar toen brak de oorlog uit. En toen is hij in Amsterdam gaan zwerven en is dichter geworden. En niet onverdienstelijk, die behoorde tot een van de vijftigers. En die had ongetwijfeld, als de oorlog niet uitgebroken was en hij niet, laten we zeggen, aan het bohemienleven zich had verkocht, had hij ongetwijfeld wel naar de universiteit gegaan. En mijn vader, daar heb ik altijd van begrepen dat het een wat zwak jongetje was. En die wist eigenlijk niet wat hij met zijn, wat hij met zijn toekomst moest doen. Die had een vriendje en uw vader van dat vriendje had een schildersbedrijf. Ik denk dat hij zo zelf naar dat schilder. Dus mijn vader is toen naar Utrecht gegaan en daar heeft hij die schilderschool gedaan. En is hij in contact geraakt met een andere schilder hier in Hilversum. En daar zou hij een deel van dat bedrijf overnemen. Maar toen brak de oorlog uit. En toen heeft hij ondergedoken gezeten, hier in deze straat zelfs. En heeft hij zichzelf eigenlijk opgevoed met literatuur en kunst en weet ik wat allemaal. Dus ik heb, laten we zeggen, hoewel het niet academisch was, wel behoorlijk wat meegekregen aan kennis. En nou ja, daarna moest hij naar ons Indië. En toen hij daar terugkwam, hadden ze hem beloofd dat er werk en huisvesting was. En geen van beide was het geval. Dus ik ben geboren op één kamertje. En daarna hebben we denk ik nog een jaar of acht, herinner ik me, in een huis gewoond. Dat was gewoon een eensgezinswoning. Maar daar woonden twee gezinnen in, één boven en één onder. En wij hadden onder een huiskamer en een slaapkamer en een keuken en dat was het. Ik ging dichtbij naar de kleuterschool, dat kon je nog doen op je step, dat ging verkeer. En daarna naar een christelijke lagere school. Bewust? Heb je nou, mijn grootmoeder die was heel streng in de leer, dat kun je wel zeggen. En die, laten we zeggen, dat heeft ook eigenlijk wel een voordeel gehad, want ik werd ook op een gegeven moment naar catechisatie gestuurd. En dat vond ik op zich wel heel erg aardig, want dan had je een tekst en dan kon je over discussiëren. Dus dat scherpte de geest. En ik werd ook lid in Hilversum van de, ik geloof, gereformeerde jongelingenvereniging heette dat. Dat was een soort scouting. En wij deden allerlei dingen. We gingen ook wel culturele dingen op de fiets naar Amsterdam, naar het Rijksmuseum, schilderijen kijken. Dan was ik zo hoog, denk ik. Daarna eten bij Rutex en dan weer terug. Eten bij? Bij Rutex in de Utrechtse straat. Nou, dat was een fenomeen. Net zoals de Cineac vroeger. Naar die lagere school
heb ik toelatingsexamen moeten doen voor de middelbare school. Dan kwam ik op de HBS terecht, maar dat is geen succes geworden, moet ik zeggen. Ik had helemaal geen idee van hoe je moest leren. Ik vond het wel leuk. Ik had er ook niet erg veel moeite mee, maar ik deed het niet op de tijden die daarvoor waren. Dus ik ben daar 2 keer blijven zitten. Maar ik was op zich was ik wel een goede leerling. Alleen als het voorjaar aanbrak, zo ging het eigenlijk de 2 keren dat ik was blijven zitten. Dan waren er zat andere dingen te doen. Loosdrecht heel dichtbij. Had ik daar niet in leren geen zin meer. Maar ik wist wel dat ik naar de universiteit wilde. Dat wist je al vroeger? Ja, dat wist ik denk ik al in de 3e klas. Maar waarom ik dat wilde, dat kan ik niet meer traceren. En waarom je voor psychologie uiteindelijk gekozen hebt? Nou, dat weet ik wel. Mijn favoriete vakken, daar was ik ook wel goed in ook. Dat waren biologie en scheikunde. En natuurkunde wel. Je deed HBSB was het, ja. Dus ik denk van scheikunde, dat lijkt me wel een leuk vak, of biologie. Dus ik van ja, als ik dat nou combineer, dan moet ik geneeskunde doen. En ik had een goed vriendje en die ging geneeskunde doen. Maar ik zag mezelf helemaal niet als praktiserend arts. En bovendien had ik bijna een bloedfobie. Dus ik denk, dat wordt het niet echt. En wij hadden een hele goede leraar Nederlands en die had het. En een dominee, en die hadden het allebei over Dostojevski en de interne monoloog. Ik denk, dat is wel verdomd interessant. Hoe kun je daar nou wat meer over weten? En toen zei ze, dan moet je psychologie gaan studeren. Maar ik wist niet wat het was. En ik moest vanzelf, omdat ik van gereformeerde huizen was, naar de VU. Werd wel van je verwacht. Ik wilde heel graag naar Amsterdam, omdat ik had toen al een vriendinnetje en die kwam die woonde in Amsterdam, dus ik wilde graag naar Amsterdam. En die bohemian oom die woonde ook in Amsterdam, dus ja, Amsterdam was voor mij het Walhalla. En de VU gebruikte ik dan als excuus van de enige gereformeerde universiteit. Maar ik had dan informatie opgevraagd bij de VU en dan kreeg je een Duits boek. Of een boek dat ging over karakterologie. En ik denk van, de individuele verschillen, dat is toch wel ook wel interessant. Dus ik ging opgewekt psychologie studeren, maar dat bekoelde al vrij snel. Dat was begin jaar? Dat was in 1969, na de Maagdenhuis. Maar het bekoelde al vrij snel, want kijk, dat vriendje van mij, die was de hele dag onder dak. Met praktica en college. En ik had 8 uur colleges in de week, dus ik wist niet wat ik met mijn tijd moest doen, zeg. Dus ik heb de bibliotheek, de hele Russische bibliotheek op de Roelof Hartplein heb ik uitgelezen en nog meer omheen. En op een gegeven moment ben ik nog verslaafd geraakt aan een flipperapparaat, dat had je tegenover het fysiekenhuis. Ik kon fantastisch flipperen, op 1/4 een hele dag. Ik ken het. Maar dat werd echt een verslaving. En ik moet zeggen, halverwege dat eerste jaar, toen liep ik weer in het donker naar dat VU-gebouw. Ik denk, wat doe ik hier eigenlijk? Toen heb ik het eigenlijk. Maar ik heb toch doorgezet. Maar echt leuk vinden vond ik het toen nog niet. Nee. En waar ben je op afgestudeerd? Nou, dat was. Door die karakterologie raakte ik toch wel, ik denk, individuele verschillen als in. Dus ik ging klinische psychologie kijken, dan kom je bij individuele atypische fenomenen terecht. En dat vond ik interessant. Maar die klinische psychologie aan de VU, dat noemden ze eigenlijk conflictuologie. En dat ging meer over, laten we zeggen, vrij normale mensen die in de problemen kwamen, die somber werden of weet ik wat. Maar het was niet echt de gekte. Dat leek me nou het meest interessante. toen
Ja, daar was het ook weer. Het was een studie met veel te weinig uren. En ik hoefde er ook niet echt heel hard voor te leren. Dus ik deed alle practica die je maar kon doen. Dat was niet verplicht. Ja. Maar ik denk van, daar weet ik hier wat van. Op een gegeven moment kwam ik ook bij biofeedback terecht. Er was bij klinische psychologie een man, Arie Vrolijk. En die deed biofeedback en dat waren met interessante machines. Die leerden met name piloten die jetlags hadden weer een beetje rustig worden. Dus die moesten hun alfa-ritme trainen. Ja, wat is alfa? Dat alfa-ritme, dat is het EEG, elektrische activiteit die aan de schedel kan meten. Ja. Er zitten verschillende frequenties in. Ja. En het ritme wat je ziet als je rustig bent, dat is het alfa-ritme. En nou ja, dat werd dan aangeleerd, zodat ze dat zelf konden produceren. En het idee was dan, als je dat kan, en je vertoont alfa-ritme, dan ben je rustig. Dus dat zou goed voor de mensen zijn. Ja. Maar wat er eigenlijk achter zat, dat begreep ik helemaal niet. Ja. En toen dacht ik van, nou weet je, en ik deed dat samen met een vriendje. Ja. En we vonden alle twee van, we moeten daar meer van weten. Dus wij gingen een bijvak doen. Fysiologische psychologie. En dat deed Evert van Olst. Die hebben jullie niet, overleden. Nee. Maar die Evert van Olst, dat was een Co Orlebeke, dat waren de psychofysiologen daar. En die hadden daar een laboratorium. En die Evert van Olst, daar moesten wij dat bijvak mee doen. Op een gegeven moment komen dat vriendje en ik komen daar bij de kamer van Evert van Olst om tentamen te doen. Ja. Hij zegt, ja heren, dat is volgende week. Je waren een week te vroeg. We waren een week te vroeg. Rampzalig is dat. Want je kan het niet meer zien, die stof dan. Maar op een gegeven moment, die week uitgezeten, toen deden wij tentamen. En toen had je het voor de hoofdvakkers. En wij moesten dan wat minder doen. Hè, voor de bijvakkers, die moesten minder. Maar toen zagen we die vragen van de hoofdvakkers. Toen dacht ik, nou, dat weet ik ook wel. Dus we vulden het in. En toen waren we plotseling geslaagd voor het hoofdvak. En toen dacht ik van, nou, als dat zo makkelijk gaat, dan wil ik eigenlijk ook wel in dat. Want ik vond het wel een interessante studie. Was het voor het eerst dat je echt gepakt werd in je studie? Klinische psychologie, dat begon ik ook wel. Dat begon ik al, naarmate ik verder in dat, vond ik dat leuker en leuker. Toen begon ik psychologie eigenlijk. Maar had je toen ook het idee dat je misschien therapeut wilde gaan worden? Nee, absoluut niet. Nee, ik ben helemaal geen therapeut. Ik deed het alleen uit academische interesse. Dat therapie, wij hadden bij zo'n vak conflicten moest je interviewen. En eerst moest je een student interviewen en dan had een andere student, die had iemand die zich wel wilde laten interviewen op. Het was allemaal op Rotterdamse humanistische leest geschoeid. Wat in die tijd ook dat was heel erg hot. Dus op een gegeven moment, weet ik nog wel, achter het Roelof Hartplein moest ik een dame interviewen. Maar die dame die zat eigenlijk een beetje in de knoei met zichzelf. Ja. Nou ja, kom ik daar als klein jongetje, kom ik daar interviewen en dan moet ik al die ellende aanhoren en zo. Daar wist ik absoluut geen raad mee. Dus ik denk van ja. Of ik moet heel erg sterk doorleren om daar nog wat van te weten. Of ik moet het maar gewoon niet doen. Dat had ik ook nog een keer toen. Want ik was wel een goede student, geloof ik. Ik werd gevraagd door. Ik had ook een practicum groepstherapie gedaan. En dat vond ik ook wel interessant, die dynamica die in zo'n groep speelt. Om samen met een andere jongen, dat noemden ze dan, een training te doen in huizen. Daar hadden mensen zich voor opgegeven. Dat werd dan gesuperviseerd door onze trainer. En dan konden wij die groep doen. En dan kregen wij intervisie van die man. Maar in huizen, dat was in die tijd een overloopgemeente van Amsterdam. Dus er zaten allemaal dames waarvan de man werkte in Amsterdam. En die dames die verveelden zich vreselijk. Dus die hadden zich heel veel met zichzelf te doen. En dat kregen wij allemaal over ons heen. Dus op een gegeven moment,
Dat was de zesde of de zevende zitting. Het ging eigenlijk wel goed hoor. Dat, maar toen kwamen we in een... Dat werd bij die dames thuis gedaan. Maar toen was het licht plotseling schaars. En de brandde kaarsen. Ja. En er werd muziek gedraaid. Ja. En de bedoeling was dat er dan gedanst ging worden. Want ze hadden geen zin meer in die gesprekken. Toen zijn we maar... Wisten we ook niet wat, toen hebben we de sessies maar beëindigd. Want ik denk, dit gaat de verkeerde kant op. Maar ja, dat was mijn ervaring met klinische. En toen ben ik toch meer en meer die fysiologische hoek ingegaan. Ja, ja. Maar ik heb wel nog wel een stage, en dat vond ik wel weer interessant. Ja. Een stage gedaan in het provinciaal ziekenhuis Zandpoort. En dan had je Amsteland. Ja. In Amsteland, dat was een kliniek voor kinderen, voor jeugdigen, voor adolescenten. Ja, ja. Die echt in de war waren. Ja, ja. Kinderen die psychotisch waren of depressief. Ja. En Amsteland werd geleid door Jan van der Landen, een psychiater. Ja. En Jan van der Landen, die, dat was eigenlijk een van de voorvechters van de, van de antipsychiatrie. Ja. En het was een therapeutische gemeenschap. Ja, ja. Dus die patiënten die hadden betrekkelijk veel vrijheid, inbreng en vrijheid. Ja, ze hadden allemaal een kamer, het was niet gesloten. Ja, ja. En eens in de maand, weet ik ook wel, had je een patient staff meeting. Ja. Met familie erbij, in een grote zaal. En dan zat er een moeder van een patiënt, die zat naast mij en die zegt, waar zit jij hier voor? Ik zeg, ik ben hier stagiair. Oh, dat zeggen ze allemaal. Maar dat was een woeste tijd. En toen kwam ik er ook wel achter dat die conflictuologie, die ging meer over neurose en veel minder over psychose. En dit waren allemaal psychotische kinderen. Ja. Die vrijwel geen medicijnen kregen. Dus dat was heel erg heftig daar. En ik was daar ook de eerste psycholoog die daar stage liep. Ja. En ze wisten niet zo goed raad met mij. Want ik zat een beetje tussen de assistent-psychiaters en de B-verpleegkundigen in. En ik liep de eerste tijd zeker mee met die B-verpleegkundigen. Ja. Ja. En ik had ook avonddiensten. Ja. En dan zat je daar met een andere, met z'n tweeën. Ja. Op een eenheid van 60 kinderen die heel erg in de war waren. En als er wat ernstigs gebeurde, dan kon je een psychiater bellen die heel ver op het terrein zat. Maar ik herinner me wel dat ik ben nog wel aangevallen daar. En gelukkig heb ik judo vroeger in mijn jeugd gedaan. Ja. En zo heb ik me weten te redden, maar dat was niet leuk. Ja. En, maar ja, wel ingrijpend ook. En het heeft me ook versterkt in het idee van hulpverlener. Want je zag die kinderen, die zag je binnenkomen. Ja. En die kwamen dan in een oriëntatiegroep. En er werd gekeken van wat er precies met ze aan de hand was. Ja, ja. Nou, diagnostiek werd er niet echt veel gedaan. Dat werd in een groepstherapie werd dat ook bekeken door de psychiaters. En dan werden ze verspreid na 6 weken. De een naar behandelgroep A, de ander naar behandelgroep B, de ander naar behandelgroep C. En ik zat in een van die behandelgroepen. En als die kinderen daar binnenkwamen, waren het nog redelijk functionerende kinderen. Maar in die behandelgroepen gingen alle remmen los. Dat was echt een gekte ten top. En tot hele ernstige dingen wel hoor, die ik heb meegemaakt. Van een jongen die dacht dat hij verliefd was op een meisje. En op een gegeven moment gingen ze niet meer door één deur. En toen heeft hij het raam uitgegooid van één hoog. Weet je. En dat meisje dat werd de hele tijd belaagd. Dus die was zelf ook, kun je wel zeggen, heel in de war. Ja. Dus die zat in de isoleer. 3 maanden in de isoleer. Hè. Dat kon in die tijd. Dat kon in die tijd. Ja. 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 Nee, dat waren, ja, dat waren, dat waren, dat, dat was een heftige periode. Maar toen heb ik dus echt aan de lijf ondervonden wat gekte was. Ja, ja. Ik vond het erg interessant. Ja. Ik merkte ook wel dat ik een achterstand had bij
die assistentpsychiaters in het doorzien wat er nou echt met die kinderen aan de hand was. Hoezo achterstand? Vanuit je kennis van... Kennis. Echt kennis van psychopathologie. We hadden wel wat psychopathologie gekregen, maar ja, uit een boekje. Uit een boekje. Van Kuiper. Daar werd je niet echt veel wijzer van. Ja. En bij psychologie ging het toch ook wel met name met diagnostiek. Dus de MMPI, die hadden we helemaal uit ons hoofd moeten leren. MMPI, dat is een persoonlijkheidsvraag. Dat is zo'n vragenlijst waar je stoornissen mee kunt diagnosticeren, eigenlijk met profielen. Ja. En dat soort dingen, dat leerden wij heel erg veel. Maar echt patiënten zien... Nou, dat was marginaal. In de Valerius Kliniek was dat er nog. Ja. Dus dat vond ik wel een gemis van die opleiding. Ja, ja. En vandaar ook dat ik meer naar die psychofysioloog schoof. Ja. En ja, toen ook dat hele programma heb gedaan. En daar ben je uiteindelijk ook in afgestudeerd? Ik ben in beide vakken afgestudeerd. Ja, ja. Bij klinische en psychofysiologie. Want mijn... Mijn doctoraal onderzoek, dat kon gelden voor beide. Dus dat ging over het alfaritme. Ja. En dat was wel heel erg in, dat deed ik bij Albert Kok. Ja, ja. En, die ook in deze serie zit. Die zat bij de psychofysiologen en die was bezig met EEG. Ja. En omdat ik daar wat meer van wilde weten, kwam ik bij hem terecht. En nou ja... het ging toen gelukkig niet zo van, ik heb nog een onderzoekje liggen, dat mag je uitvoeren. Dus wij mochten zelf, ik deed het samen met die jongen waarmee ik die biofeedback deed, zelf een onderzoek verzinnen. En dat was, waar komt het alfaritme nou eigenlijk vandaan? Want het was in die tijd was dat nog wel een klemmend issue in de literatuur. Ja. In die biofeedback... Zij is van die mensen die leren hun alfaritme te genereren. En hoe doen ze dat dan? Dan kijken ze een beetje wazig omhoog. Ja. Dat is eigenlijk wat je ze leert. Ja. En dat alfaritme, dat zou dan veroorzaakt worden... Door oogspiertjes. Ja. Daar werd het potentiaal van het oog werd wat veranderd. En dat zou dan dat alfaritme over de schedel. En wij wilden dat wel gaan uitzoeken van of dat zo was. Dus wij moesten de ogen, die moesten zorgen dat die... dat ze wazig omhoog keken. En dat kon je doen door een gansveld. Gewoon een veld om het hoofd te brengen. Waar je helemaal niks in ziet, daar kun je niet op nergens op focussen. Ja, ja, ja. En dan zijn die spiertjes, die zijn dan in rust, ontspannen. Ja, ja. Nou ja, het voert te ver misschien om er helemaal dat experiment uit te leggen, maar wij moesten met Albert Kok naar het industrieterrein, daar in Amsterdam-West stond daar het kansveld wat we hadden laten maken. Ja. Ja, dat werd allemaal voor ons gedaan, hartstikke mooi. Was het in die tijd ook dat je bij jezelf dacht dat je de wetenschap in wilde? Toen begon ik dat wel heel... Ja. Omdat je dat allemaal zelf mocht doen en verzinnen. Dat vond ik wel heel interessant. Ja. En ook toen de data binnenkwamen. Het was ook... Ja. Wij moesten onze data analyseren met een computer. Die was langer dan dit huis. Dat was een enorm apparaat. En de data die waren opgenomen op magneetband. En dan hadden we speciale verwerksprogramma's. Ja. En dat werd uitgeprint op papier, alle data. Ja, ja. En die moesten we dan weer op ponskaarten stoppen. Nou, ik geloof dat we 14 dagen hebben zitten ponsen, iedere avond lang. En dan hadden we twee van die grote dozen met data. En die moest je dan brengen naar de SARA-afdeling daar ergens in het hoofdgebouw in de kelder. En omdat wij studenten waren, kregen wij een lage prioriteit. Dus we moesten dagen wachten tot we de uitkomst van de variantieanalyse kregen. Ja. En de eerste, weet ik nog wel, die we kregen, was een heel dun papiertje.
Dan stond er de mededeling op de computer, heeft te weinig data tegengekomen. Dan hadden we een typfout gemaakt. Dan moest het, moest het er helemaal opnieuw worden. Moet je weer kijken voor waar dat zat. Dat was een ellende. Maar dat onderzoek doen, dat vond ik leuk. Ja. En ben jij toen, had je ook al snel het idee dat je wilde gaan promoveren? Dus met mijn ziel onder mijn arm liep, in het begin van de psychologie. Zoals menig psychologie student. Van ja, wat moet ik hiermee? En het, toen ben ik naar een studium generalum. Dat was een serie van de Vrije Universiteit. En er kwam een hoogleraar uit Groningen, die had daar een presentatie. En ik weet niet meer precies waar die over ging, maar ik weet nog wel, het was Nauta van de Groningen. Lollenhout, de filosoof. Ja. En dat vond ik erg interessant. Ik denk, filosofie, dat is toch ook wel wat. Ja. Dus toen ben ik eens gaan kijken van wat dat voorstelde aan de VU. En toen bleek dat je filosofie kon studeren. Dan moest je een voorstudie doen. En als je dan een kandidaatsexamen had in een ander vak, dan kon je meteen doorstromen naar het doctoraal. Ik denk, weet je wat, dan doe ik die voorstudie. Dat is sowieso al best aardig. En dan zie ik wat er wel verder gebeurde. Nou, die voorstudie vond ik inderdaad aardig. Ja, ja. Dus toen ik tijdens mijn doctoraal psychologie ben ik ook aan filosofie begonnen. Ja. Eerst systematische filosofie, omdat als HBSB'er mocht ik niet een ander vak doen. Ik wilde eigenlijk geschiedenis doen. Ja. Maar dan moest je Latijn en Grieks voor kennen. En dan moest je dan weer 2 jaar. Ja. Moest ik dat weer bijspreken. Ik denk, dat ga ik niet doen. Uh-huh. Dus dan ga ik mijn systematische filosofie. Toen hebben ze de wet. Toen was ik daar een jaar mee bezig. Hebben ze de wet veranderd. Toen mocht het wel. Dus toen ben ik geswitcht. Dat was een hele harde leerschool. Want ik zat dan in. Dat waren echt klasjes. En de mensen spraken bij filosofie elkaar nog aan met meneer. Hè? Oh ja? De studenten. De studenten onderling. Ja, in 19. 72. Ja. Dat waren echt de heren nog. Maar dat waren allemaal gymnasiasten. Dus dan kreeg je een beurt, dan moest je een tekst voorlezen en interpreteren. Ja. En ik werd stevig aangesproken als, wil de HBS er nu ook een duit in het zakje doen? Dus het was wel een harde leerschool. Maar ik vond het wel heel erg leuk. En toen ik bij het afstuderen van psychologie, toen werd ik gevraagd door Orlebeke van, wil jij naar je doctoraal geen onderzoek doen bij ons? Want wij hebben een project. En toen zei ik, dat gaat over individuele verschillen. Ik denk, dat is best aardig. Wij hebben 2 jaar kun je dat doen dan. Maar dan moet je wel promoveren. Binnen die 2 jaar? Ja, ik zeg, dat is prima hoor. Ik wist helemaal niet wat promoveren was. Want dat werd helemaal niet gedaan. Ik zeg, bijna niet. Want het was niet gebruikelijk. Nou, bijna niet. De mensen die op die waren, er waren er een paar gepromoveerd bij psychofysiologie. Ja. Maar veel ook niet. En er werd ook geen promotieonderzoek gedaan. Tenminste, dat had ik. Er werd wel onderzoek gedaan, maar ik wist niet. Ik wist niet of dat promotieonderzoek was of niet. Dus ik zei, ja, maar ik wil dat wel, als dat kan, halve dagen doen, want ik wil wel die filosofie afmaken ook. Nou, dat vonden ze ook goed. Dus zo ben ik daar eigenlijk en begonnen op een project. En dat vond ik ook interessant. Het was een project dat was verzonnen door Co Orlebeke en Paul Keuze. Co Orlebeke was geïnteresseerd in de psychofysiologie van individuele verschillen. Ja. En die was met name ook, had hij een interesse in de Sovjet-psychologie. Ja. En dat vond ik wel leuk, want toen ik begon te studeren heb ik nog meegedaan aan de maagd, niet aan de maagd, aan de VU-bezetting. Ja. Ja. Dus ik raakte ook een beetje in het rode circuit terecht, wat vooral daar bij medicijnen was. Dus ik vond alles wat van de Sovjet kwam, dat vond ik wel leuk. Ja, en ook die psychologie, dat was net vertaald.
Nou ja, en er kwam natuurlijk volgens mij ook wel wat psychofysiologie. Paf. Het onderwerp waar ik op zat, dat was de sterkte van het zenuwstelsel. En dat was gewoon een conceptueel begrip. En Luria was wel. En Luria, Nibelitschin, Leontief, al dat soort makkers. En die Russische psychologie had toch in die tijd ook wel enige bekendheid gekregen door... Het was door van pareren. Ja, maar dat was met name de cognitieve psychologie. Je had die individuele verschillen, dat was met vooral door Eysenck en Gray. Die nu onder vuur ligt trouwens, Hans Eysenck bedoel je? Nee, Eysenck in Engeland, van de introversie, extraversie. Hans Eysenck toch? Hans Eysenck. Dat momenteel zijn werk wel onder vuur. Maar dat was toen, die ideeën over de sterkte van het zenuwstelsel, dat was net vertaald. Ja. Men had wel op psychofysiologisch, de sterkte van het zenuwstelsel, dat houdt eigenlijk in. Dat als je het zenuwstelsel prikkelt, dan reageert het proportioneel. Een zwakke prikkel geeft een zwakke reactie, een sterke prikkel geeft een sterke reactie. Tot op een zeker moment, dan wordt die echte heftige prikkels, die reactie wordt gedempt. En dat was dan transmarginale inhibitie, noemden ze dat. En die drempel die verschilde. Bij introverten zou die lager liggen dan bij extraverten. Maar dat was eigenlijk alleen op psychofysiologisch niveau aangetoond, nooit op gedragsniveau. En je had, op de VU had je ook Paul Keus. Paul Keus was een experimenteel psycholoog. En die was naar Soesterberg gestuurd om bij Andries Sanders het vak te leren. Soesterberg en TNO. Bij TNO. Die deed reactietijd onderzoeken. Die had een paradigma gevonden waarvan Cor Orlebeke dacht van... Als we dat nou eens toepassen, dan moet je dat kunnen vinden, die transmarginale inhibitie. En daar ging ik mee aan de slag. En al snel bleek mij dat ik het verkeerde paadje in het bos ingestuurd was. Want het ging niet zoals ik kon niks van betekenis vinden wat met de sterkte van het zenuwstelsel te maken had. Maar wel met ideeën die Andries Sanders in Soesterberg had ontwikkeld. Dus daar raakte ik door geïntrigeerd. En daar ben ik toch eigenlijk een beetje verder mee gegaan. Maar Andries Sanders deed eigenlijk alleen maar, niet alleen maar hoofdzakelijk gedragsonderzoek, reactietijden. En omdat ik bij Cor Orlebeke zat, moest ik natuurlijk ook wat psychofysiologie doen. En Cor Orlebeke was voornamelijk geïnteresseerd in het autonome zenuwstelsel. Dus ik kwam op een gebied terecht waar je, het autonome zenuwstelsel met experimentele technieken bestudeert. En dat is eigenlijk een van de hoofdlijnen in mijn vroege onderzoek geweest. Voelde je daarin thuis? Het onderzoek doen, dat vond ik heel erg leuk. Vooral het verzinnen van experimenten. Van het analyseren van de data, van komt er ook echt uit wat je dacht. Maar is het verzinnen van experimenten, kwam dat ook wel uit je filosofische belangstelling voor, denk je? Of als je nu terugkijkt? Ik denk wel, want de filosofie heeft me wel geleerd om netjes te denken. En ook om een gedachte ook vol te houden, Maar de filosofen zelf... Ik ben toen nog een tijdje studentenassistent, wetenschappelijk assistent, want ik was al afgestudeerd, bij Evert van Os geweest, waar ik onderzoek moest doen naar het mythisch denken. En toen werd ik ook lid van die vakgroep, want van Os die schoof op naar wijsbegeerte. Ja. En daar maakte ik dan mee van hoe... Kees Sanders en Van Rappard en Eysenck over experimentele psychologie dachten. Dat was boekenwijsheid. zo, zo,
Zo deed experimenteel psycholoog helemaal niet. Dus die konden mij wat dat betreft helemaal niet helpen. Maar wel van waar komen bepaalde ideeën vandaan. Dat wel, daar heb ik altijd wel veel baat bij gehad. Ja. En jij bent relatief snel, zeker voor die tijd, gepromoveerd? Op een gegeven moment, dus hadden daar bij psychofysiologie een uitstekend laboratorium. En de technische dienst was ook altijd heel erg behulpzaam. Ja. Dus er werd mij geen vinger breed in de weg gelegd. Ja. En ik kreeg ook nog een assistente, dat was eigenlijk een medestudent, Riek Somsen. Die heeft mij ook heel erg geholpen in die tijd. Dus het ging allemaal heel voorspoedig. Maar ik wist nog steeds niet wat promoveren was. Wanneer kwam je erachter? Het kwam dichterbij, dus ik denk van ik moet nu wel weten van hoe dat ongeveer gaat. Dus ik ging een keer naar een promotie, dat was van een psycholoog. die werd ondervraagd en zo. En de eerste ondervrager, die pakte dat proefschrift en die zei, dit is het meest waardeloze stukje werk wat ik ooit in mijn leven gelezen heb. En die liet dat vallen. Ik denk, jeetje, als dat zo gaat, dan weet ik niet of ik dat nou wel wil. Ja. Hè, voor de familie. Nou, er werd mij verzekerd dat het uitzonderlijk was. Ja. Dat ik het toch maar moest proberen. En toen ben ik wel gepromoveerd en het aardige was ook wel dat een van die medewerkers van Orlebeke, ja. Lorenz van Doornen, die is later nog hoogleraar in Utrecht geworden, die deed stressonderzoek. Want er waren de effecten van stress op het cardiovasculair functioneren. Ja. Maar dan moet je wel een goede stressor hebben. En ze hadden dat een tijdje gedaan met spreken in het openbaar of harde geluiden of weet ik wat. En dan weet ik niet meer wie dat heeft bedacht, of hij dat heeft bedacht, of dat ik dat heb bedacht. Maar we hebben in ieder geval, laten we zeggen, we hebben samen bedacht dat het een goed idee zou zijn als mijn hartslag gemeten zou worden tijdens die promotie. En ook van de promotor zelf, van Orlebeke. Ja. Ik moet zeggen, die promotie, ik was halverwege, tenminste een half uur voor de promotie was ik behoorlijk zenuwachtig, moet ik zeggen. Ik herken het. Yeah. Maar ik kwam binnen in die zaal en ik zag iedereen zitten en er werd wat gemummeld door de voorzitter. Toen was ik dat kwijt. En de vragen die wist ik ook wel allemaal te beantwoorden. Yeah. Andries Sanders, dat was de enige, een lastige. Je had toen een hartslagmeter op. En de mensen die mij zagen, die zeiden van, je was de rust zelf. En ik had ook het idee dat ik rustig was. Maar mijn hartslag, bleek later, bereikte pieken van 180. En iedere keer als er een vraag gesteld werd, kon je hem zo omhoog. Ja. Ja. maar bij de promotor ook wel. die was niet zo hoog, maar die was toch ook wel in de 90. Dat was niet echt rust, want ik was de eerste promovendus van Co Orlebeek. Ja. Dus dat was wel een dat was wel een aardig ding. Ik heb het trouwens nog een keer gedaan toen ik afscheidscollege gaf. Heb je het weer gedaan? Ik moet nog een stukje maken waar ik die twee dingen bij elkaar zet. Ja. En hoe was het bij afscheid? Daar was ik ook niet echt zenuwachtig. Nee. Maar het was toch hoger dan ook wel dan, hoog, dan, maar dan, niet zo hoog. Niet zoals bij het niet zoals bij het proefschrift. Maar sindsdien heeft Loris van Doornen dat bij veel promovendi gebruikt als stressor. En dat was ook, want je bent je later ook veel gaan bezighouden met... Nou, met stress, nee. Nee, ik was wel met hartslag. Ja, met hartslag. Ik was altijd wel geïnteresseerd in het cardiovasculaire systeem. Maar is dat daar de trigger geweest bij een proefschrift? In mijn promotieonderzoek deed ik al mijn hartslagonderzoek. En daar hadden wij gegevens gevonden waarvan ik dacht van, nou, dat spoort niet echt met wat ik uit de literatuur. Er was Dick Jennings uit Pittsburgh, die had soortgelijk onderzoek gedaan. Die had toch wat andere gegevens gevonden in Amerika. Dus ik denk van, nou, ik schrijf die meneer een brief. En ik zeg van, we hebben dit gevonden. En hij heeft dat gevonden, of hij daar misschien iets van weet. Want ik kon daar geen chocola van maken.
Echt ouderwets een brief. Ja, een brief. Dus 14 dagen wachten tot hij weer wat terugkwam. Ja. En die schreef terug, ja, interessant. Ja, hij had gezien wat ik had gedaan en hij had zich er ook over verbaasd. En toen zei hij, dan moeten we maar gezamenlijk een onderzoek doen. En toen dacht ik, oh, dat is een goed idee. En toen zei ik, Oordebeek, dan moet je subsidie aanvragen. En toen hebben we subsidie aangevraagd en toen kregen we die ook nog. En zo ben ik in contact gekomen met Dick Jennings. En dat is een hele vruchtbare samenwerking geweest. Ja. Daar werk ik eigenlijk nog wel mee samen. Ja. En wanneer wist je echt van, ik wil blijvend in de wetenschap werken? Oh, dat wist ik al op de middelbare school. Ik dacht, ik wilde studeren, maar ik wilde ook aan de universiteit blijven. Ik was te bang voor de maatschappij waarschijnlijk. Oh ja? Maar na je proefschrift ben je al vrij snel volgens mij overgestapt naar de UvA? Op een gegeven moment, kijk, het geld was op, hè? Ja? En dat kon nog wat langer duren omdat ik het assistentschap had. Ja? Maar ja, toen moest ik solliciteren en in die tijd waren helemaal geen banen. Dus toen zat ik wel met mijn handen in het haar. Dat was eind jaar, eind jaren 70, ja. Ja, eind jaren 70. En ik geloof al dat wij toen ons eerste kind hadden, Dus het werd wel... Er moest wel brood op de plank komen. En toen was er een hele aardige functie in Tilburg, bij Peters. Ja. Historische psychologie. Ja. En ik dacht, dat lijkt me interessant. Dus daar heb ik over gesolliciteerd. Maar toen zeiden ze tegen mij, ja, we vinden je wel een hele goede kandidaat. Zoveel van de psychologie weten en ook filosofie nog. Maar je bent nog niet gepromoveerd. En ze waren bang dat dat een eeuwige promotie mogelijk zou worden. Dus toen heb ik dat niet gedaan. En toen kwam ontwikkelingspsychologie voorbij. Maar ja, dat was ontwikkelingspsychologie, dat was niet mijn vak hoor. Toen ik dat studeerde, dat vond ik een saai vak eigenlijk. Ja. Dat vond je zelf tijdens je studie een saai vak? Ja, dat vond ik de colleges daar, dat vond ik die literatuur, die stond mij ook niet aan. Nee. Ze vroegen iemand die van humanistische psychologie wist. Ja. Nou ja, dat wist ik. Ja. En onderzoek kon doen. Nou, dat kon ik ook. En dat was aan de UvA? UvA. En wonder boven wonder hebben ze me toen genomen. Maar het bleek mij dat ik onderzoek moest doen voor iemand anders eigenlijk. Ja. Die zelf nooit onderzoek gedaan had. Ze hadden twee groepen in die tijd. Ja. Dat was algemeen ontwikkelingspsychologie. Ja. Ik zat bij klinische ontwikkelingspsychologie. Ja, ja. En die deden vooral... die waren vooral geïnteresseerd in kinder- en jeugdtherapie. Meer toegepast. Meer toegepast, ja. Maar ja, er moest ook wel onderzoek gedaan worden. Ja. Maar dat deden ze. Tenminste, degene waarvoor ik dat onderzoek moest doen, die deed helemaal geen onderzoek. Dus daar heb ik heel lang mee gesproken, had echt helemaal geen klik, kun je wel zeggen. Ja, ja. Ik denk, dan moet ik het zelf maar een beetje verzinnen. Ja. En die ruimte kreeg je ook, of die ruimte nam jij om... Een ander ding was, ik was zo groen als gras. En ik was heel erg verwend natuurlijk door de VU, waar alles was. Ja. En ik kom daar bij ontwikkelingspsychologie en ze zeiden van, dit is je bureau. Ik zeg, prima. Ik zeg, waar kan ik de terminals vinden? Terminals? Nee, we helemaal niet. Ontwikkelingspsychologie zat toen nog apart in een villa, in twee villa's aan het Vondelpark. Ja. Dus ja, die hadden nog nooit van terminals gehoord. Dus ik denk van, oh jee, helemaal geen onderzoek. Ja. Dus ik op mijn fietsje naar Koorlebeek, ik zeg van, zou ik, want ik had wel die subsidie, ja. Zou ik dat onderzoek niet hier mogen doen?
Nou, dat mocht dus. Dat onderzoek dat is voor een groot gedeelte op de VU. Ik deed onderzoek op de VU. Terwijl je verbonden was aan de UvA. En verbonden aan de UvA. En was degene met wie ik echt over onderzoek kon spreken, dat was Peter Molenaar. Ja. Maar die moest ook nog promoveren en die deed zijn onderzoek in Utrecht. En ook verbonden in Amsterdam. In Amsterdam. Ja. En je had ook Louis Oppenheimer zat daar. Ja. En die was geïnteresseerd in sociale cognitie. Ja. En ik vroeg van, wat voor werk doe jij eigenlijk? Kan ik daar wat voor lezen? Hij zegt, nou, ik heb een subsidieaanvraag geschreven. Ik lees dat maar. Nou, daar was ik erg van onder de indruk. Dat was een hele mooie, omvangrijke subsidieaanvraag. Ik zeg, en ben je daar nou mee bezig? Nee, daar was hij niet mee, want die onderzoekaanvraag was afgekeurd. Ik zeg, waarom dan? Dat is een mooie aanvraag. Ja, zegt hij, men vond het onderzoek goed, maar de context waarin het uitgevoerd moest worden, die deugde niet. Dat was ontwikkelingspsychologie UvA. Ja. Ik denk, nou, waar ben ik nu terechtgekomen? Ja, er werd helemaal geen onderzoek gedaan. Ja. En wat ook nog was, op de VU zat ik wel in een vakgroep. Maar van bestuur, ja, ik deed onderzoek. Bestuur of zo, dat deden anderen. En toen kwam ik erachter dat een vakgroep zo georganiseerd was dat ja, je had de helft medewerkers, de helft studenten, de medewerkers plus één, dus die hadden altijd de meerderheid. Maar dat was niet het geval in ontwikkelingspsychologie en de UvA. Daar waren medewerkers die hadden continu ruzie met elkaar. Dus de studenten die beslisten alles. Dus die konden ook je onderzoek wegstemmen. Ja, nou, die wilden niks weten van het autonome zenuwstelsel. Dus ik was al naast op zoek naar een andere topics. Mental imagery leek mij wel interessant voor. Of speltheorie, daar was ik ook nog wel. Ja. En wat mij toen gered heeft is dat op een gegeven moment kwam er in Nederland het idee dat mensen moesten niet meer in hun eentje onderzoek doen, maar het moest allemaal voorwaardelijk gefinancierd worden. Ja, ja. En dat moest allemaal in het kader van programma's, dus mensen moesten samenwerken. Ja, ja. Nou ja, bij ontwikkelingspsychologie werkte men helemaal niet samen en werd er ook geen onderzoek gedaan. Dus dat was een ramp. Ja. Dus de hoogleraar Fournier die zei tegen Louis Oppenheimer en mij, schrijf jullie maar een programma. Ja. En toen hebben wij een programma gemaakt, hij op zijn eigen interesses en ik op mijn interesse. En een soort gebiedje ertussenin. En daar kon Peter Molenaar ook prima in functioneren. Ja. Alleen het probleem was, waar halen we de publicaties vandaan? Want ik had al gezien dat van de 10 mensen die bij ontwikkelingspsychologie werkten, in de afgelopen 10 jaar, die hadden 1 internationale publicatie. Ja. Ik denk, dat wordt het niet. En jij had toen al wat? Toen had ik al wat publicaties en Louis had wat publicaties. Ja. Dus nou ja, toen haalden we het net. En toen is eigenlijk en Peter Molenaar, die is toen ook, die had zijn proefschrift ook af. En toen begonnen wij echt onderzoek te doen. Tot op het moment, en dat deed ik nog steeds aan de UvA. Of aan de VU. Tot op het moment dat wij moesten inhuizen bij het hoofdbureau op het Weesperplein. Wat in de volksmond destijds bekend stond als de doodskist. De doodskist. De zwarte. Ja. Ja. En toen kwam ik erachter dat men wel iets van apparatuur had. Ja. Dus ik vroeg ook van of we die apparatuur, want toen of ik een polygraaf mocht krijgen. Ja. Nou, eerst van Fischer. Een polygraaf, dat is een apparaat, daar kun je EEG mee meten. Ja, en EEG mee meten. Dus wij kregen van Fischer een hele oude polygraaf. Ja. Allemaal verstopte pennen, dus moest eerder allemaal schoongemaakt worden. En Fischer was ook destijds? Die was hoogleraar psychofysiologie, die zat nog in de Swammerdam. Ja.
Nou ja, toen had ik alleen een polygraaf, daar kon je verder ook niks mee. Dus ik moest ook computers hebben. Maar dan moest je een aanvraag indienen. Ze zeiden ze, ja, ontwikkelingspsychologen rekenen niet. Dus je hebt helemaal geen behoefte aan een computer. Nou, dus ik schoorde daar niet verder mee op. Op een gegeven moment moest de vakgroep psychofysiologie, die huisde in. Ja. In een reorganisatie. En die kwam bij psychonomie terecht. Ja. En die hadden wel een mooie, die hadden mooie polygrafen, maar die deden daar slaaponderzoek mee. Ja. En die hadden ook technici die daar de boel onderhielden. Ja. Dus daar ging ik mee spreken van, kunnen wij ook niet. Maar ja, dat slaaponderzoek, dat is van een geheel andere orde dan het experimentele onderzoek. Bij het experimentele onderzoek heb je echt procesbesturing nodig. Dus snelle computers die makkelijk signalen heen en weer kunnen zenden. En ja, daar hadden die technici ook niet zo heel erg veel kaas van gegeten. Dus dat heeft een hele tijd geduurd voordat wij daar iets hadden wat werkte. Daar heb ik nog veel aan Dick Bierman te danken. Ja. Want Bierman die had een apparaat. Die ook in deze serie zit. Ja, die had een. Die kwam met een apparaat. Ja. En die zei van, nou, dat is veel simpeler dan wat jullie ooit op de vuur gebruikt hebben en zo en zo. En Peter Bodenaar en ik hadden toen in die tijd een onderzoek, daar hadden die apparatuur ook hard voor nodig, een onderzoek bedacht. Waarin we een link legden tussen de biologische en ontwikkelingspsychologie met de ideeën van Piaget. Ja. Daar hadden we een subsidieaanvraag voor geschreven. En die belandde toen bij een commissie ontwikkelingspsycholoog. Ja. Waar Koonstam in zat bijvoorbeeld. Ja, ja. En bij de psychofysioloog waar Albert Kok in zat. Ja. En Orlebeek. En die ontwikkelingspsychologen die zeiden van ja, dit kan niet, hè. Wij gaan geen kinderen volplakken met elektrodes. En die psychofysiologen zeiden, ja, is dat nou voor onderzoek? Wie gelooft er nu nog in Piaget? Dus we kregen rampzalig reviews. Maar dan hebben we een soort weerwoord geschreven en nou, uiteindelijk heeft subsidie heeft het toch gehaald. Die werd gehonoreerd, maar ja, wij hadden nog geen apparatuur. We hadden alleen maar dat apparaat wat ons voorgeschoteld was door Dick Bierman. Ja. En omdat het zulke vreemd onderzoek was eigenlijk, je had binnen psychonomie, heette het toen al, of psychon, dat weet ik niet meer precies. Die subsidieverlener, die had een commissie, dat was de KIP, Computers in de Psychologie. Ja, ja. En die stuurde ons een brief, wij komen volgende week bij u kijken van of u de apparatuur wel op orde heeft. Ja, ja. Nou, dus wij naar Bierman zeggen van, Dick, over een week komen ze. Oh, hij zegt, ik schrijf vanavond wel een programmaatje. Ja, dat kan niet, hè. Op de VUD, dus daar een half jaar over. Ja, in een avondje. Maar verdomd. In die week raakten het allemaal op orde en konden wij onderzoek doen. En toen heeft het onderzoek eigenlijk wel een grote vlucht genomen, want het was betrekkelijk succesvol. Psychofysiologisch onderzoek bij kinderen. Bij kinderen, ja. Heel breed. En als je, zelf heb ik toevallig dan ook mijn stage ooit bij een van jouw promovendi gedaan, Wouter Wijker. Dan heb ik ook kindertjes met EEG's. Dat heeft een hoop promovendi hebben jullie afgeleverd. Als je dat nu beziet, wat is jou echt bijgebleven? Wat vind je echt een heel belangrijke publicatie uit die tijd? Ik vind zelf die publicatie waar we die psychofysiologie verbonden aan de ideeën van Piaget. Ja. En daar ook een experimenteel paradigma voor ontwikkeld hadden. Dat vind ik toch eigenlijk wel een van de mooiste publicaties zelf. Kan je dat iets concreter toelichten? Piaget veronderstelt dat ontwikkeling in stadia verloopt. Ja, ja. Waarbij het zo is dat als een kind
een problemen tegenkomt. Die eigenlijk nog een beetje te hoog gegrepen zijn. Ja, dan werkt dat stadium waar hij dan verkeerd werkt niet goed meer. Ja. Maar het kind door nieuwsgierigheid getriggerd zet door. En op een gegeven moment leert hij dat probleem op te lossen. En dan functioneert hij op een hoger... Maakt een stap in de ontwikkeling. Ja, hoger cognitief niveau. Ja. En een van de taken die jij gebruikt om zo'n stadiumovergang te meten, dat was de typische conservatietest. Ja. Waarbij je een glas hebt en dat schenk je in een breed glas. En datzelfde glas schenk je in een smal glas. En dan vraag je aan het kind, waar zit nou meer water in? En dan zegt hij, ja, in het smalle glas. Want daar is de spiegel het hoger. Dus het kind kan nog niet echt conserveren. En wij hadden gewoon een reactietijdparadigma ontwikkeld. Ja. Waarbij we die conservatietest als het ware nabootsten. En die correleren ook heel erg goed met de klassieke conservatietest van Piaget. Ja. En omdat we daar een reactietaak van hadden gemaakt, konden we ook daar het EEG meten. En het idee was dan dat... als een kind zich in een hoger stadium bevond, dat de spatiële karakteristieken van het EEG anders zouden zijn dan bij een kind wat in een lager stadium functioneerde. Dus er is niet alleen sprake van meer efficiëntie, van dat potentiaal in het EEG sneller verlopen, maar dat er echt een andere oriëntatie van de cognitieve mechanismes plaatsvond. Nou ja, dat hebben wij eerst in cross-sectioneel onderzoek en later ook in longitudinaal onderzoek gedaan. En dat vond ik nog steeds heel erg mooi. En was dat een proefje van Hans Stouder? Dat van Hans Stouder was dat. Van Hans Stouder? Ja. Die werkte eigenlijk in dezelfde periode als Wouter Weyker. Dus dat is al... Ja, een beetje een klein... Limburgse... Limburgse jongen. Ja. Nou ja, en een ander onderzoek... dat was een onderzoek met Richard Ridderinkhoff. Dat was naar de selectieve aandacht. Er was altijd een idee in ontwikkelingspsychologie... dat kinderen kunnen hun aandacht moeilijker focusseren. Ja. En dat zou dan een vroege bottleneck zijn. Ja. En wij hadden een paradigma... ontleend aan de volwassen literatuur en ook een nieuwe techniek uit de psychofysiologie. Waarbij we hebben kunnen aantonen dat er niet sprake was van een vroege bottleneck, maar van een latere bottleneck. En dat is eigenlijk de eerste studie geweest waarbij die psychofysiologische technieken bij kinderen werden toegepast. Ja. Dat vind ik een heel leuk onderzoek. En Ook was onderzoek gedaan waar je totaal naast zat. Dat je dacht dat je een heel erg goed idee had, maar wat heel anders uitpakte dan gehoopt. Ja, dat was eigenlijk onderzoek ook. Dat was in de vroege tijd onderzoek bij kinderen. Ik was in die tijd dat kwam door dat reactietijdonderzoek wat ik op de VU had gedaan. Daar speelde voorperiode een belangrijke rol. Dus van je hebt een signaal van nu komt er straks komt er iets belangrijks. En dan kreeg je weer een signaal en dat moest je dan verwerken. Ja. En in die voorperiode zag je dat de hartslag daar echt omlaag ging. Ja. En dat zou ook functionele betekenis hebben. Ja. Volgens de psychofysioloog. Ja. En ik dacht van dat is wel interessant om dat bij kinderen te onderzoeken. Ja. Maar wij hebben nooit goed bij kinderen kunnen vaststellen dat die echt zo beïnvloed kunnen worden door voorperioden als volwassenen. Ja. Nou moet ik wel zeggen dat hebben we een aantal keren gedaan. Ja. En die data die waren heel erg niet echt overtuigend. En toen heb ik het er eigenlijk bij laten zitten. Maar ik kan niet zeggen van of dat nou echt een misser is geweest. Of gewoon labbekakkerigheid van dat je denkt van ja, daar ga ik niet mee verder. Gaf je graag les ook?
Ja, dat hing er wel een beetje van af wat. Wat ik heel leuk vond om te doen, bijvoorbeeld, dat was bij ontwikkelingspsychologie toen ik er net was. Ja. Toen moest ik psychodynamische ontwikkelingstheorie geven. Wat voortkomt uit de psychoanalyse? Uit de psychoanalyse. Dat was volstrekt tegen de zin van het hoofdbureau. Freud. Wat bedoel je nu even met het hoofdbureau? Nou, je moet je voorstellen, wij zaten in een villa. Wij zaten in een villa, afgescheiden. De rest die zat in de Weesperstraat. Ja. In de Weesperstraat werd gezegd, hoorde ik naderhand, van als je nou helemaal niks meer kan, ga je maar naar het Vondelpark. Ja. Dus wij kregen de afvalstudent, als het ware. Als je onderzoek wilde doen, moesten wij een beleefd brief sturen naar Don Mellenberg, die met zijn commissie ging vergaderen over of dat onderzoek wel deugde, ja of nee. Dus ja, het was echt. Ik kom op het hoofdbureau omdat het me zo deed denken aan die boeken van Voskuil. Ik legde die associatie niet. Sorry. Zo was dat echt. Ja. Dat was een hele andere wereld. Die ontwikkelingspsychologie, die bemoeide zich niet met de buitenwereld. Die gingen niet alleen Louis Oppenheimer, die had dan contacten buiten het Vondelpark, maar de rest helemaal niet. En ik begreep dat op het Weesperplein moesten ze niks hebben meer van psychoanalyse, dat was echt uit den boze. Dus ik vond het allemaal leuk om psychodynamische ontwikkelingspsychologie te doen. En daar waren de studenten ook wel in geïnteresseerd. En ik moest nota bene dat ook doen. Met een soort feministische flavor. Ik zie je lachen, maar dat, goed. Maar dat was allemaal in die vakgroep bepaald door de studenten. Die vonden dat interessant. Dus er moest onderwijs komen op dat gebied. En niemand wilde dat geven. Dus ze dachten, weet je wat, de jongste bediende die kan dat mooi doen. En ik raakte daar wel in geïnteresseerd. Want dat ligt ook, hè. Je hebt Freud, Lacan. En dan kom je zo in het structuralisme. En dan was ik weer bij de filosofie thuis. Dus ik vond het wel leuk om die studenten, dat ging een beetje boven hun pet meestal, maar om dat te doen. En de andere collega's, toen wij op het fonds in de Weesperplein zaten, moest ik ook eerstejaarscolleges geven. Ja, dat vond ik ook altijd erg leuk om te doen. Ja. Hoe je iets toch kunt overbrengen. Er zaten 600 mensen soms in de zaal. En begeleiden van promovendi? Dat vond ik het allerleukste om te doen. Ja, gewoon werken. Waarom vond je het zo leuk? Misschien een paar leuke voorbeeldjes. Een werkstuk maken. Bijvoorbeeld mensen zoals Richard. Dat zijn intelligente, begeesterde mensen. Die willen wat. En daar kon je ook wat van leren. Bijvoorbeeld Richard, die had een volstrekt zotte idee om alle software die je moest gebruiken zelf te schrijven. Dan denk ik van je kunt toch ook de software van anderen lezen en kijken wat er gebeurt. Want daar was ik altijd wel. Je moest altijd, want in die psychofysiologie en zeker toen het ingewikkelder en ingewikkelder werd en toen het ook naar fMRI ging. Gewoon technischer gewoon. Het is technisch. Technologischer. En de stappen tussen je presentatie van het signaal en de uiteindelijke data die je hebt, die zijn heel groot. Maar je moet wel precies weten van wat er allemaal tussen zit. Want ik heb één keer een behoorlijk eng ding, dat was in Pittsburgh meegemaakt. Toen hadden we bedacht, we hadden een mooi paradigma bedacht. En dat zouden we bij hyperactieve kinderen doen. En samen met Dick Jennings, en die werkt in een heel groot psychiatrische faculteit. En dan kon je gewoon bellen van, doet u mij 60 hyperactieve volgende week.
Terwijl hier was ik onderzoek. Nu heb je ze ook heel makkelijk. Maar ja, daar waren we jaren mee bezig om die psychiaters een beetje die mensen te ontfutselen. Ja. Maar dat ging heel makkelijk en daar zouden we FMRI, want Pittsburgh was ook een van de bronnen van de FMRI in de cognitieve neurowetenschap. En nou, dus wij hadden het experiment bedacht, zo moet het eruit zien, dat werd geïmplementeerd en gedaan. En wij hadden zo'n beetje begrepen van hoe dat ging met dat neuroimage. We kregen de data, nou die zagen er spectaculair uit, zeg, fantastisch. Precies zoals we bedacht hadden, mooier kon je niet bedenken. Dus wij klommen meteen in de pen. En we hadden al een beetje een eerste draft klaar van dat manuscript. Tot we zeiden van, nou we moeten eigenlijk nog even kijken van hoe dat zit. En toen moesten we terug naar die technici. En van, nou kunnen jullie ons uitleggen van hoe en dat, kun je daar nog eens even naar kijken. En dat gingen ze doen en toen bleek dat ze een scanfout gemaakt hadden. Die data die deugde helemaal van geen kant. Nee, nee. Maar hadden we het niet gevraagd, dan hadden we nu de meest grote fout in de krant gehad. Zie je de psychologie over 10, 20 jaar opgaan, volledig opgaan in de biologie? Ik heb die discussies wel meegemaakt. Vroeger had je werkgemeenschap binnen psycho. En die psychofysiologen, vooral Rien Verbaten, die hebben jullie geloof ik ook gehad. Ja, en die heeft zich helaas weer teruggetrokken. Maar Rien Verbaten, die waarschuwde daar al tegen. Hij zegt van straks nemen de neurobiologen en anderen onverlaten het veld over. Ja. En dat merkte je ook wel, hè, van dat mensen die niet uit de psychologie kwamen, maar wel geïnteresseerd waren in biologische signalen. Die zeiden, doe me even een geheugenparadigma. Zo moeten we niet werken. Ja. Maar je ziet het wel in de literatuur. Ja. Van, overal zie je van, er worden experimentele technieken gebruikt, zonder dat die mensen weten waar die vandaan komen. Ja. Ja. Hoe je die data moet analyseren, hoeveel data je moet hebben. En dat is ongeluk, dat brengt het veld niet verder. Verontrust je dat ook? Ik vind het. Kijk, ik heb er zelf aan meegewerkt natuurlijk, dat de aandacht voor de biologie. Dat het meer gewicht kreeg. Maar het moet niet zo zijn dat we nu de psychologie vergeten. Nee. En dat Dat dreigt een beetje te gebeuren. Ik vind daar is wel een gevaar. Ik vind de experimentele psychologie moet zich beter weren. Laatste vraag eigenlijk. Jij bent weer die HBSB'er en je staat voor je studiekeuze. Zou jij met de wijsheid van nu, zou je weer kiezen voor psychologie? En waarom wel of waarom niet? Ja, ik denk het wel. Ik heb enorm veel plezier in mijn vak gehad. Ik ben met klinische psychologie begonnen. Ja, ja. Ik denk als ik het weer zou doen, zou ik denk ik toch functieleer. Dat past beter. Ja. Hoewel dat toegepaste, dat vind ik ook wel belangrijk. Daar heb ik, Jij hebt toch eigenlijk alleen maar volgens mij fundamenteel wetenschappelijk onderzoek gedaan? We hebben ook wel onderzoek gedaan bij klinische groepen. Dat vond ik ook. Maar dat is ook academisch, hè? Ja, ja. Bij hyperactieve kinderen. Ja. En bij kinderen die mentaal niet goed mee kunnen komen en geretardeerd zijn. Ja. Daar hebben we ook wel onderzoek mee gedaan. Ja. Nee, dus ik zou weer psychologie studeren, maar met mijn nadruk op experimentele psychologie toch. Dat is toch eigenlijk wel het mooiste. Dankjewel voor het gesprek. Graag gedaan.